hartelijk welkom. Ik ben inderdaad Max Meijer en voorzitter. Eerste fout van Heijner, niet van het bestuur, maar van de Raad van Toezicht. Wat in die jaren, die drie decennia's die achter ons liggen, gebleven is, en wat ook steeds de basis van het instituut zal blijven, is de groei, de ontwikkeling en het flexibele gebruik van steeds weer nieuwe technologieën en de creativiteit van juist die kunstenaars daarin. Het blijft gaan, zoals oprichter René Coelho betreffend zei, over kunst met een stekker eraan, of woorden van gelijke strekking. En ik vind dat nog steeds de beste definitie waar het in dit huis en van deze tuin nu even over gaat. En hoewel de Raad van Toezicht volgens de regels van het spel zich dus op behoorlijke afstand van dit instituut van de werkvloer opereert, is ons, en nu spreek ik mede nadrukkelijk namens mijn mede Raad van Toezichtleden Willem Veldhoven, Jan Hendricks en Joke Hermes, is ons de enorme betrokkenheid en de inzet van alle mensen die hier werken steeds opgevallen. En ik wil hen, jullie, die zijn hier voor een groot deel, ook oprecht bedanken en complimenteren met wat er de afgelopen jaren is gerealiseerd. Nogmaals, met discussie, met twijfel soms ook, wellicht met twijfel, maar altijd met passie. En ik wil hen, de mensen die hier nu, in welk verband dan ook, werken, die hier gewerkt hebben, de oud-medewerkers, dan ook als eerste feliciteren met hetgeen er de afgelopen 30 jaar tot stand kwam. Ik dank u allen. Ik heb gezegd en geef graag het woord kort aan Heijner Volsappels. Dank u wel. Max, bedankt voor de mooie woorden en de goede en ook toch een beetje kritische opmerkingen. Wij zouden dat niet zijn wat we zijn als er niet mensen waren. Het gebouw is fijn, de collectie is fijn, maar waar het eigenlijk om gaat, zijn de mensen. En die mensen die allemaal daarbij betrokken zijn, die maken dat we dat zijn wat we zijn. En het is ergens begonnen. En het begon met René Coelho. En ik vraag nu een klein beetje interactiviteit van jullie, namelijk door die mensen die ik benoem naar voren te komen. Ik zou graag wat aanwezig is van de familie Coelho naar voren brengen. Er zijn inmiddels al kinderen. Jij werkt nog steeds bij ons. En een niet te missen figuur, want je hebt de hele geschiedenis, heb je heel goed in de gaten en de editing en de montage. Jij hebt ook geloof ik 9 jaar. Dus 15 jaar. Ik ben al 10 jaar weg. 10 jaar weg. Ja, en staat er nog. Ja. Wij zouden of niet dat zijn wat we zijn, zonder een ministerie dat ons geld geeft. Maar Roel Thijssen. Ja. Daarnaast zijn wij een instituut wat zich natuurlijk heel sterk richt op kunstenaars. Wij hebben altijd de filosofie gehad, het gaat in eerste instantie om de kunstenaars de kans te geven om hun werk te laten zien. En zoals je weet hebben wij een grote collectie en die collectie is toch een goudstuk voor ons. Want daar zit eigenlijk de kunstwerken zijn, hier in het huis. Dus ik wil graag iedereen die kunstenaar is, naar voren laten komen. Bravo! We versturen 700 werken per jaar aan festivals, aan musea's, aan kunstinstellingen. Maar we krijgen eigenlijk nooit terug hoeveel mensen het gezien hebben. En ik denk dat zeker meer dan 100.000 zijn die naar gekeken hebben. Kunstenaars, daarvoor dank. Maar waar ik natuurlijk op het meest op terug moet vallen, zijn mijn medewerkers.
wij zouden niet dat kunnen zijn als er niet iedereen die hier werkt met heel veel passie, met heel veel betrokkenheid, met heel veel belang om daar die afdeling die hij of zij representeren, om die goed te laten functioneren en daarvoor te gaan. Dus ik wil graag dat alle medewerkers die hier zijn, die niet in de zaal zijn, even naar voren komen. Sommigen werk ik al 10 jaar samen, sommigen iets minder. Maar ik wil jullie ontzettend bedanken voor alle inzet en voor de grote passie en de grote kennis die hier in huis is en die jullie vertoond hebben. En ik hoop dat we dat nog heel lang zo kunnen houden. Dankjewel. Al deze mensen, die zijn ontzettend belangrijk voor ons en daarvoor willen wij dank uitspreken. Maar we zouden natuurlijk, ik krijg jullie allemaal in beweging hoor, kijk op. We zouden natuurlijk ook niks zijn als we geen bezoekers, geen mensen die betrokken zijn, mensen die ook wat voor de reden ook hier naartoe komen, als we die niet hadden. Dus ik wil alle mensen die nog niet bewogen hebben, naar voren komen. Thank you.